Since the first day we walked the earth, it's time to redefine a woman's worth where there's love. I don't know what we're capable of. Watch my mother as a little girl. Easily carried the weight of the world that leads her. Goed zo. Goed zo. Zo is je braaf, hè. Zo is mijn vrouwtje braaf, hè. Nou, ja. Claudie, waarschuw jou, dame. Ik ben dol op haar. We zijn dol op elkaar. Het is zo prachtig, zo'n koe in huis. Het is echt een van de liefste dieren die er bestaan, koeien. Eerlijk waar. Er zit geen kwaad in. Nou, hoe lang heeft hem dan al? 4 maanden. 4 maanden. Het is nog een kalf. Ze is ook nog aan de fles. Maar ze bleef gewoon in huis hoor. Er moet wel een nieuwe vloer in de keuken, want die is niet zo best meer. Dus daar zak ze straks doorheen als ze 400 kilo is. Maar nee, ze bleef gewoon in huis. Ja, hè? Ja. Maar dan heeft ze ons maar smoek kemmeke. En dan heeft ze dus een beest van 400 kilo hierin. Ja, nou ja, dat is 400 kilo warmte. Daar hoef ik geen hout voor te stoken, dat straalt zij wel af. Nou, dan lees ik zij even te koersen, jongens. Mooi mijn koe. Dus het is een beetje een knuffelbeer. Ja, absoluut. Het is een enorm knuffelig, hoor, koeien. Het is het meest onderschatte dier wat er is. Ze zijn enig als huisdier. Ik zou nooit weer anders willen. Nee? Nee. En ze is heel leuk met de katten en met de honden. Het is gewoon een vreselijk sociaal dier. Je ziet dit eten meer dus elke dag op, hè, dit soort dieren. Dat is toch vreselijk? Hoeveel beesten heeft je? Heel veel. Dus zo alles met de kippen en de haan en de ganzen en de eenden. Dan zit ik wel op 300 of 400 of zo, maar in ieder geval 11 peerden, 5 varkens, 400. Loki is ontsnapt. Loki, hoe heb je dat gedaan? Loki? Het is je wel bikkelen zeker, of net? Huh? Hier op dit plak. Savanje. Ja, dat is allemaal niet zo makkelijk. Nee, is het een hut bestaan? Jawel, het is wel hard. Het is wel. Het is hard werk hoor. Nou, ik ben 's ochtends ben ik wel eerst wel 2-3 uur met de pen bezig. Alles te verzorgen, te voeren, stammen klaarmaken voor de nacht. Nou ja, buiten de beesten natuurlijk alles voeren. Eerst de boel allemaal ontdooien, het is allemaal bevroren in de winter. Nou, en dan ga ik aan het werk. Of het een of het ander, of naar een peert, of schilderen of schrijven. En dan voor donker moet alles weer binnen. Dus dan begint het werk weer opnieuw. Nou, en dan steek ik de kachel aan. En dan is het tijd voor mij. En wat was dan? Ja, mij is ook schilderen. Ja.
Ik heb geen televisie, dus, en geen radio en geen cd-spelers. Dus meestal schilderen, schrijven. Vaak s'avonds schrijven, vind ik wel prettig. Wat is Kroos dan? Ik schrijf boeken, sprookjesboeken. Sprookjes. Ja, ook. Het is hier toch een sprookje. Kom, Suus, kom, naar binnen.